zal ze lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven hoog, zij leven hoog, zij leven hoog. Ja, ja, zij leven hoog, zij leven Nee, middelste. Ja. De brandsplusser! Brandsplusser. Oh ja, Kali, help je hier maar wijn op. We gaan net een proosje doen. Paul heeft Nee. Oh nee, dat doet Asti. Dat is mijn man maar. Oh, hij heeft lekker geslapen. Oh, wat mooi, Nelly. Ja, moet je uitblijven. Ja, ik denk dat muziek in ook is verwacht. Ja. Oh, hij doet het niet, of wel? Even de deur open. Ja, kijk eens. Zo moet je doen. Mooi. Waar zit je nou? In een doosje, Melanie. Op de slaapkamer, in een doosje. In een doosje! In mijn doosje! Uitblazen. Daar is die, joh. Nou, doe ik niet meer alleen. Dan gaan die kaarsjes nog op de blaadje apart branden. Nou, dat is zo mooi. Wij hadden op die kaarsje. Wij hadden zo'n kaarsje erop. Je moet alle kaarsen steken. Ja. Dat is echt heel In het midden, ja, onderin. Is dat plastic? Ja, dat is plastic. Oh ja, maar dat stinkt dan toch? Nee, maar in het midden onderin moet je hem aansteken. Nou, ik ben nog een keer aan. Niet die kaarsjes, niet die kaarsjes, maar in het midden. Nee, nee. Oh, Ja, daar, in het midden. Dat is echt fantastisch mooi. In het midden heb je die hele cirkel moet je aan. Deze Zal ik jou even filmen? natuurlijk zullen we gewoon doen. Die cirkel onderin. Zullen jij er ook in filmen? Ja, maar niet, als hij niet overleeft. Ik mag ook Nee, nog. Altijd zo voor jezelf, zo egoïstische gedachten. En nou moeten we er ook komen. Ja, maar laat maar in het midden staan. Maar zit niet door neerzetten, de arms ermee of tegen hem afbaken dat je van jou.